In oktober 2011 vertrekt een groep van 18 Nederlanders voor een week naar Mexico. Samen met een groep jonge Mexicanen gaan ze huizen bouwen in een krottenwijk van Mexico-stad. Dit is met ruim 20 miljoen inwoners een van de grootste steden ter wereld. Zoals in veel Latijns-Amerikaanse landen is er een extreem groot verschil tussen rijk en arm. Vooral in de steden. Bijna 50% van de bevolking leeft onder de armoedegrens. Homeplan is een ontwikkelingsorganisatie uit Breda die zorgt voor concrete huisvesting voor de allerarmsten in ontwikkelingslanden. De groep Nederlanders gaat houten huisjes bouwen in Compuertas, een buurt aan de rand van Mexico-stad. Veel mensen hebben geen werk. En als je werk hebt, moet je rondkomen met minder dan $1 per dag. We zijn er. Dit is La Planada. Hier achter de bus hier het schooltje waar we gaan overnachten. Ja, ik vind het eigenlijk best gezellig bij aankomst. Maar ja, het wordt steeds minder bebouwd wel. Uitgestrekter, viezer. Je ziet de vieze huisjes sloppen. Ja, aan de kant van de weg veel afval, veel graffiti overal op. Alles is een beetje verwaarloosd. Ja, overrompeld in verscheidenheid. En ook het ongeorganiseerd gebeuren zoals het er allemaal uitziet. Zoals de overkant komt heel rommelig over. Afwisselend, rommelig. Ja, en dan gaan wij kijken of wij daar iets kunnen doen. De mensen van de Homeplan Bouwreis blijven 3 dagen in La Planada. Het Mexicaanse gezelschap komt van de lokale partnerorganisatie Un Techo para mi país. Dit betekent een dak voor mijn land. Un Techo wordt geleid door studenten en jongvolwassenen. In Latijns-Amerika hebben inmiddels 400.000 vrijwilligers deelgenomen aan het bouwproces. Dit is de basis voor het bouwweekend. De logistiek, we eten hier, we slapen hier en we vertrekken hier vandaan te voet naar de communiteit Compuertas. The first names Steven en Corné. En Wim en Wil. Wim en Wil. Oké, Anibon. Kees, Ingrid, Joaquin. De Un Techo vrijwilligers zijn over het algemeen hoogopgeleide studenten die behoren bij de 4% rijkste inwoners van het land. We are the highest team. Door hun werk proberen ze een bijdrage te leveren aan een beter bestaan van hun landgenoten. De gezinnen waarvoor gebouwd gaat worden, wonen namelijk een eindje uit elkaar. Het zijn veelal grote gezinnen die geld verdienen door bakstenen te bakken. Tijdens de wandeltocht wordt het de Nederlanders wel meteen duidelijk dat de armoede in dit gebied groot is. De Nederlandse Homeplan vrijwilligers zijn met tweetallen ingedeeld bij 6 Mexicaanse studenten. Met z'n 8 proberen ze in 1 weekend een huisje te bouwen voor een toegewezen gezin. Dit wordt mijn gezin. Mijn gezin woont daar. En we gaan hier een huisje bijbouwen. Is we gonna build for 2 families, different families? Yeah, they are Related to each other. yeah, they're family. Oh, dat is leuk. 2 teams bouwen bij elkaar. Yes. Ons huis. Het gevoel dat er toch wel een bepaalde scepsis is, dat er een band overwonnen moet worden. Dat het een vreemde gewaarwording is om een goed beeld te krijgen wat de mens van je denkt. Zo, you take one. Het zijn de verdedigingspaaltjes. Daar gaan we zo meteen een gat voor graven in de grond. Die gaan er 12 in de grond. Daar zijn we een dag mee bezig om 12 paaltjes in de grond te maken. Het eind van de dag zijn we blij als we er allemaal in zitten. Ja, het gaat niet op de Nederlandse manier. We vinden, Steve, mijn bouwpartner en ik, vinden dat de studenten moeten bepalen hoe het moet gebeuren. Wij voeren uit. Het is echt samenwerken, hè? En het gaat niet om goed of fout. Ik heb andere ideeën, maar vandaag zijn we uitvoerders. En het gaat heel mooi worden. De huisjes worden door de lokale bevolking gefabriceerd. Ze komen als bouwpakket in Compuertas aan. Homeplan verzorgt de financiering voor 90%. De gezinnen dragen zelf de laatste 10% bij.
Het is natuurlijk een beetje raar als je hier rondkijkt dat je houten huisjes ziet die we aan het bouwen zijn. Terwijl je eigenlijk één grote baksteenindustrie ziet waar de mensen al eeuwen mee bezig zijn. Dit is grootvader en kleinzoon. We zijn toevallig voor hem het huis aan het bouwen. En zodra ze 7 zijn, dan moeten ze mee gaan werken in de industrie. Met het sjouwen van de gedroogde stenen. Die pakken ze dan de oven in. En ik sprak straks een grootmoeder. Die is 71 en ik vroeg haar van mevrouw, waarom doet u dit eigenlijk nog? En ik kreeg een heel vervelend antwoord. Ze zei, ja, ik moet vanavond wel eten. De huizen die we bouwen zijn houten huizen. Dat zijn tijdelijke huizen voor 10 jaar. Op het moment dat wij hier een mooie baksteen huis neerzetten, is er bij de familie geen knopje meer wat zegt, oh, ik moet nog mijn best gaan doen in een soort sociaal ontwikkelingsproces voor de komende 10 jaar. Wat wij hier doen is proberen ervoor te zorgen dat juist de mensen door een verandering in hun gedachten in een ander leven terecht kunnen komen. Het contact wat ze met ons krijgen zorgt ervoor dat ze geloof krijgen dat er mensen om hen geven. Wij helpen ze bij scholing, met name de ouders. Ze krijgen kooklessen, ze beter leren en gezonder leren koken. De ouders die krijgen een ander soort baan, beter inkomen. En door die combinatie van factoren komen uiteindelijk die kinderen op een betere situatie terecht. Het lijkt ook wel dat er bij bepaalde mensen gewoon ook een beetje het geloof van hey, er gaat iets komen. En terwijl ons vooraf gezegd was dat sommige mensen ooit het idee hadden dat er niks meer is eigenlijk. En dat ze bij wijze van spreken niet meer in de dag van morgen geloven. Dat ze echt van dag tot dag leven, maar het lijkt wel alsof dat ze een beetje opleven. Het bouwen van de houten huisjes is het allereerste begin van een betere toekomst. Een goede basis om mee verder te gaan. Right now we're in the community La Planada, which is in the municipality of Coyotepec in the state of Mexico, about an hour away from Mexico City. Here we built houses 2 years ago, but this is not where the project ends. The second stage of the project is social development programs that we establish in the community, and it all happens here in the community center. Normally they don't have a space where they can be together, where they can share, where they can organize themselves to do whatever they want. And so this is a very important place for us. First, because it's owned by the community, and it's a space that the community uses for whatever they want. And also because it's a space where our social inclusion programs develop, like the education plan, loaning plan, skills training plan. Everything that Un Techo para Mi País has to offer in the second stage happens in the community center. It's also very important because this building is our way of saying we're here and we're not leaving. It's the sign that says our work is permanent here. And not only the building is going to be here, but this building is going to be filled with volunteers every single weekend, working with the children and the families to develop their quality of life. We vanmorgen de nieuwe bewoners laten beslissen hoe dat ze de ramen wilden hebben. Dus dat was toch goed, hè? Ja. En toen hebben we uitgelegd over de zon. Nou, dat vonden ze ook al. Dus van deze is niet de zonzijde, dus hier maak hier nou een draairaam van. En aan de andere kant een klapraam. Want dan heb je de hele dag de zon en dat is niet zo koud, of niet zo warm. Dus ja, zo doe je iets met je vak, hè? Toch? Ja, dat denk ik. Het vordert gestaag en ik denk dat we rond het middaguur, misschien net na de middag, de huisjes al op kunnen leveren. Vandaag het dak erop, de ramen erin, deuren erin, opleveren. Goed gevoel. En we have a party. Ja.
Then we go to, we ask the ladies to dance. We zijn bijna klaar, dus we gaan het zo vieren en het voelt heel goed. Laatste loodjes. Het zijn de laatste verfstreken die erop gaan. Dat is mooi, hè? Perfect. Als dan ook de laatste huisjes af zijn, kunnen ze worden overgedragen aan de gezinnen. De nieuwe eigenaren krijgen ook een contract waarmee ze aangeven 10 jaar lang hun beste zullen doen voor hun eigen huis. Wat ik absoluut mee naar huis neem, dat moment dat de moeder, een heel klein Mexicaans vrouwtje, vertelde: mijn leven lang tot mijn dood zullen jullie in ons hart blijven. Ja, daar werd ik wel eventjes heel stil van. Op het moment dat het huisje wat wij gebouwd hadden werd opgeleverd en dat je ziet dat het echt indaalt bij de dame voor wie we dat gebouwd hebben, die alleenstaande moeder met haar 5 kinderen die daar gaat wonen en opeens denkt: dit is mijn huis. Ik zei: wie woont hier? En toen zei ze: ik. We moeten met z'n allen gewoon niet zeiken in Nederland, want armoede dat is dus echt als je nadenkt over hoe zal ik de volgende dag mijn kindjes te eten kunnen geven. Ik heb hier tevens ervaren, het is veel schonder om een mooi thuis te hebben dan een schoon huis. De familie zijn blij, iedereen is blij. Dus ik ben ook blij. Missie vervuld.